We zijn nog steeds druk in de weer. Het gaat nog steeds de goede kant op. En sterker nog, het is nog steeds aan het groeien. En daar ben ik wel blij. Ja, ik wil zelf niet groeien, maar de carrière gaat nog steeds goed. Ik ben nu bezig met een nieuwe single toevallig. We zitten nu hier in Turkije voor een aantal tv-opnames. En Edwin van Hoevelaak is op dit moment in Holte bezig met het afmixen van de plaat. Het liedje heet Meer dan ooit. Het gaat over een eeuwige liefde. Niet alleen voor dit moment, maar voor de rest van heel mijn leven. Ja, een fantastische plaat. Echt heel leuk. Echt weer een up-tempo cruise liedje. Gewoon waar ik heel vrolijk van word. Nou, hij is niet te vergelijken met Laat de Zomer in je hart, maar wel een klein beetje met Ik heb de hele nacht liggen dromen qua tempo. Het is swingend, up-tempo. Het is gezellig weer. En even ballad af en weer up-tempo. Dat is ook wel weer eens leuk. Ja, de HMH, Heineken Musical, was natuurlijk fantastisch om te doen. Dat heb ik ook een aantal keer gedaan. Ik geloof zelfs 6 keer. Ja, we twijfelen nog. Ik zit volgend jaar 25 jaar in het vak. Er zijn eigenlijk 3 opties die ik heel graag zou willen. Heineken Musical, Ahoy of Ziggo. Ziggo lijkt me echt de ultieme droom op dit moment. Maar ik denk dat het wel weer de HMH gaat worden. Want dat is een beetje mijn thuisbasis inmiddels. En dat is gewoon leuk, gezellig. Gaan we weer een heel mooi feest bouwen. Ja, we gaan heel groot uitpakken dit keer. Dit moet wel, eigenlijk moet dit de ultieme HMH-show gaan worden als we daar staan. Met ja, alles erop en eraan. 25 jaar doe je maar 1 keer 4, hè? Nou, ik heb de afgelopen 3 jaar eigenlijk, heb ik 2 theatertours gedaan. En die waren waanzinnig, had ik nooit verwacht. Ik ben natuurlijk niet echt een theatermens. En boven verwachting is dat heel goed gegaan. De theaters zaten bijna allemaal vol. En het was een groot succes. Alleen ik wil nu weer even een hal doen. Ik wil weer even groot, even massaal zo'n tent uit zijn dak zien te brengen.